Al sinds wij fabrieken hebben, zijn er vakbonden. Bonden die opkomen voor goede arbeidsvoorwaarden. De werkende man en vrouw die samen de handen ineenslaan en zich verenigen middels een vakbond. Tijden zijn veranderd. Arbeidsomstandigheden zien er tegenwoordig beter uit. De vakbonden en aangesloten leden hebben zich jaren hard gemaakt en dat heeft geloond. Maar de ledenaantallen nemen af en wij horen het woord vakbond vaak in het nieuws als het gaat over stakingen. Wat doet een vakbond eigenlijk allemaal? En wat heb je aan een lidmaatschap bij een vakbond? Van wie en voor wie is een vakbond? Vakbonden zijn er natuurlijk om belangen te behartigen van werknemers. Voor gepensioneerden, ouderen, jongeren, maar ook voor mensen die werk zoeken. Maar niet te vergeten, ook ZZP'ers bijvoorbeeld. De vakbond is het wezen van ons allemaal. Je werkt voor iedereen. Helaas is niet iedereen lid. Maar degenen die wel lid zijn, ja, die krijgen wel allemaal extra dingen voor een lidmaatschap. Zoals juridische bijstand, collectieve contracten. Plus natuurlijk dat je ook een netwerk krijgt van mensen waar je kunt praten over het vak wat je doet. Dat doen we om een samenleving te creëren waarin iedereen meedoet en meetelt. En we vertegenwoordigen daarbij zowel de collectieve als de individuele belangen en zijn daarmee een vakbond voor en door leden. Wat zijn de taken van een vakbond? Wat je ziet van een vakbond, wat beeldbepalend is, is wat er in de media komt. En dat zijn vaak acties met vlaggetjes en hesjes. Maar we doen natuurlijk nog veel meer. Dat is maar een klein deel van ons werk. Het begint al veel eerder in de gesprekken voeren met werkgevers, met je eigen achterban, je leden. Van waar willen de leden waar wij op inzetten, waarvoor we hun belangen behartigen. Wat willen ze veranderd zien in een cao, in arbeidsvoorwaarden. Dat gebeurt niet alleen op het moment dat er een cao moet worden afgesproken, maar dat gebeurt het hele jaar door. Decentraal, dus in de regio, bij lokale overleggen, bijvoorbeeld bij gemeenten, bij waterschappen, bij allerlei organisaties. Een ander voorbeeld is via de media. Proberen opiniestukken te schrijven die we in de landelijke media gepubliceerd proberen te krijgen. We geven trainingen, we lobbyen. We hebben enorm veel expertise in huis die we inzetten om onze leden te ondersteunen. We hebben natuurlijk heel veel actieve leden, dus we zijn ook een vangnet en een gemeenschap die elkaar ondersteunen. Hoe verhouden werkgevers en werknemersorganisaties zich tot elkaar? Er zijn verschillende momenten waarop zowel werkgevers als werknemersvertegenwoordigers met elkaar in gesprek gaan. Dat kan zijn om een sociaal plan voor een reorganisatie, kan zijn een cao die uitonderhandeld moet worden. Daarin gaan we met elkaar in gesprek en maak je kenbaar wat je belangen zijn en wat je leden daarin willen. Vakbonden zijn er voor belangen van werknemers en die proberen wij te behartigen in een open gesprek met een werkgever. En daar passen wij het Harvard onderhandelen bij toe. Gericht op het vinden van gezamenlijke belangen die je hebt in plaats van het benadrukken van onderlinge verschillen. Maar het kan natuurlijk zijn ook dat je er niet uitkomt met werkgevers. Hè. Dat gebeurt bij ons ook. En als dat zo is, dan moeten we actie gaan voeren. Maar echt de hele harde verhoudingen, wij-zij-gedachtes, vind je minder binnen het openbaar bestuur. Dat zie ik ook terug aan mijn leden. Met de stof van de redelijkheid, de kracht van het argument. Anders dan, zoals gezegd, in andere sectoren. Waarom zijn er verschillende vakbonden, ook voor hetzelfde werkveld? Ja, dat kent een oorsprong in de verzuiling. Alle zuilen richten hun eigen vakbonden op, maar ook alle sectoren. Uiteindelijk zijn wij een grote federatie, de FNV, waarin heel veel vakbonden zijn verenigd. Vaak krijgen mensen van huis uit, vanuit hun opvoeding al wel mee, welke vakbond bij hem of haar past. Het kan te maken hebben met je geloofsovertuiging, maar ook bij de stijl die bij jou past als persoon. Het CNV is een vakorganisatie die juist is voor de dialoog, het gesprek aangaan. En dat moet ook bij je passen als persoon. Je kan beter een diverser aanbod hebben, waardoor de vakbonden ook een beetje scherper blijven. Dat je ook weet, ik heb een conculega, die kan misschien iets anders zeggen. Dat houdt je zelf ook scherper. Dus die pluriformiteit ben ik wel een hele grote voorstander van en zal voorlopig ook wel blijven. Wat kan een vakbond betekenen voor werknemers? Eigenlijk word je lid van een vakbond meer uit een soort ideologie. Je vindt dat werknemers aan tafel moeten zitten, je vindt dat er tegenspraak moet zijn, je vindt dat je gezamenlijk sterker staat dan alleen en daardoor word je lid van een vakbond. En dat is meer de ideologie dan pure keiharde berekening van hoeveel geld hou ik aan over. Wij organiseren platforms van ondernemingsraden. Daar komen vertegenwoordigers van die ondernemingsraden bij elkaar en die kunnen dan ook met elkaar in gesprek gaan over hun arbeidsvoorwaarden. En zij geven ons input mee voor de cao-onderhandelingen. Dat kan ook een reden zijn om zich bij ons aan te sluiten, omdat je invloed krijgt op de cao.
En daarnaast zijn er voor leden ook verschillende voordelen als lid van een vakbond. Hè. Denk aan belastingadvies, verzekeringen, een beroep kunnen doen op een vertrouwenspersoon, juridisch advies. Zo spelen er allerlei voordelen, zowel in het collectief als individueel, als je lid bent van een vakbond. Toevallig heb ik laatst op een feestje moest ik aan mijn veel jongere buurman uitleggen waarom hij lid zou moeten worden van de vakbond. Terwijl hij een cao krijgt en daar hoeft hij eigenlijk niks voor te doen. Dus hij zei, leg me dat nou eens uit hoe dat werkt. En ik zei, als jij lid wordt van de vakbond, dan betaal je contributie. En daarmee hebben wij een sterkere, een grotere stakingskas. En dat is ons drukmiddel. Ja, ik kan zelf niet begrijpen dat je voor zoiets belangrijks als je werk niks regelt. Wel voor je auto, ben je lid van de ANWB. En je hebt overal verzekeringen voor. En voor je werk en voor je inkomen, waar je dat allemaal van betaalt, heb je niks geregeld. Zo vertel ik dat aan mijn buurman. En ik had het idee dat ik hem best overtuigd had.